Ja, als er iemand altijd zomerdrankjes in de gaten houdt, dan ben jij het. Wat was deze zomer de trend? Deze, ja, je doet het natuurlijk op de Caipirinha. Hè? Ja, het is er nog steeds weer voor. En ja, wat is deze zomer de trend? Ik denk toch de rateltjes dat die wel aardig in trek zijn. Was de radelen niet gewoon van vorig jaar dat we dit jaar weer iets anders hebben? Nou, ik weet het niet. Als ik kijk, volgens mij komen er steeds meer fabrieken die radelen maken. Maar ik ben eigenlijk helemaal geen bierdrinker. Ik ben meer van de ijsthee. Drink je überhaupt alcohol? Eigenlijk niet. Nee, zeer sporadisch. Maar hoe moet het dan met al die biertjes die je aangeboden krijgt als je aan het optreden bent? Ja, gewoon zeggen van heel vriendelijk aangeboden, maar nee dankjewel. Meestal zeggen ze "Wil je wat anders?" Dan krijg je een ijstheetje. Nou, het gaat op zich heel goed. Druk bezig met liedjes schrijven en ja, nieuwe dingen in ontwikkeling. Dus, Ja, nou moet je dan ook, als je A zegt, moet je ook B zeggen. Nieuwe dingen in ontwikkeling, noem eens iets. ja, een nieuw nummer. Dus ik zou zeggen, wacht het rustig af en ja, dan komt het helemaal goed. Welke maand moeten we ongeveer omcirkelen voor de release van dat afwachten? Ik ga er nu nog geen maand aan hangen. Eerst het product mooi rustig klaarmaken en dan laat je verrassen. Ik kan alleen zeggen dat het een lekkere meezinger wordt. En is er dan een nieuwtje wat je wel kan vertellen aan ons? Een nieuwtje wat ik wel kan vertellen. Nou, nee, eigenlijk niet. Eigenlijk moeten we gewoon even rustig afwachten tot die nieuwe single komt. Precies, achter de schermen druk bezig en dat is een nieuwtje.